Op een vleerbasis Ljouwert is van het simmer grut onderhoud. Het startbanenstelsel wordt renoveren. Werk dat 1 keer in het 10 jaar gebeuren moet. Van 12 augustus en mei 11 oktober zullen F-16's net vliegen. Er zullen in de groen zocht worden naar oude bommen uit de Tweede Wereldoorlog. De zorggroepen Tellens en Plantijn zullen bestuurlijk fuseren. Beide organisaties jouwen helpen om kwetsbare ouderen. De fusie is injoen troch Rijksbezuinigings en noodzakelijk om de zorg voor ouderen op het platteland betaalbaar en bereikbaar te houden. Hotel Oorzinga in Snits had lang omlet een nieuwe eigenaar. Het oude hotel vlakbij de Wetterpoorten wordt oernaamd door Hartman Veenstra. Veenstra is ook eigenaar van vakantieplaats Broerensloot in Snits. Het hotel is verneemd door de jedere eigenaresse Jikke Oorzinga. In het Cambuurstadion is een jaar druk met de onlis van het kunstgas. Vanwege de promotie naar de eredivisie investeert de Ljouwert de club in het stadion. Er komt kunstgas, zodat er in de winter altijd spelen worden. Joen en vannacht restig waar, 9 graden, bewolkt en het bloed droeg. Morgen zinnen, 23 graden en een zwakke noordeerste wind.